Hallo, ik wil je graag iets vertellen over kleding en kledingtips. Op mijn webshop heb je misschien al gelezen dat je, ook al heb je een kledingstuk van 1000 euro aan of van 10 euro, maar als je niet het goede ondergoed aan hebt, is al het werk van niks geweest. Dus ik heb een strak jurkje voor je aangetrokken en ik ga je mijn geheimpje verklappen. Het is als volgt, ik draag eigenlijk altijd onderjurkjes, correctieonderjurkjes. Als ik in de winkel vertel, mensen lachen me uit. Ik heb maat XS, S en ik draag correctiekleding. Nou, waarom? Als jij hier een onderbroekenrand ziet, is gewoon niet mooi. Dat zul je zelf ook vinden. Nou, ik ga even het jurkje optillen en dan zie je dat ik dus zo'n super stretchy jurkje aan heb. Ik heb hem hier ook in het zwart even meegenomen om hem goed te laten zien. Spaghetti bandjes. En dus wat langer en lekker strak. Waarom geen onderjurk of een onderrok of een broek met pijpjes? Dat gaat hier altijd aftekenen en dan gaat het hier aftekenen. En de jurk die trekt het eigenlijk helemaal strak. Tuurlijk, als het 30, 35 graden is, dan is het misschien een beetje warm. Maar dan trek je wat losser aan. Maar voor alle jurkjes die strak zitten, zonder voering en die misschien wat doorschijnen, ideaal. Ik heb hem zelf gekocht bij de Hema. Ik heb hem al gekocht bij de H&M. Hopelijk in de toekomst kan ik ze zelf laten maken en dan kun je ze bij mij kopen. Vervolgens gaan we over op de onderbroeken. Eigenlijk zou ik de onderbroekenfabrikanten aan moeten klagen, want ze maken de onderbroeken gewoon te klein. Dit is wat ik noem een naadloze string, dus je ziet hem niet. En ik doe mijn stringetjes altijd 1 tot 2 maten groter aan. Dus soms heb ik gewoon maat L aan. Ik geef er helemaal niks om, maar het gaat erom dat je het hoog op kunt trekken. Als je het hier doet, waar alle onderbroeken zitten bij de dames, nou ja, dit is eigenlijk altijd het breedste gedeelte van de vrouw. En dat gaat niet worden als je daar een aftekening hebt zitten. Dus, naadloze string, hoog optrekken, 1 of 2 maten te groot. En ook bij de Hema en dat soort winkels keuze krijgen. Dan de panty. Panty nooit tot hier, maar ook navelhoogte. Dus alles op je slankste stuk en dan komt het helemaal goed. Dankjewel voor het kijken en veel succes!